Je wilde dat ik iets man werd. Maar ik wil maar zeggen, dan met je reglementen, dit bij en dat bij. Ik mag straks alleen nog in een hoek zitten, achter de geraniums, die ik net eens had. Want zelfs de hongerhokken materiaal, dan wat maak ik hier dan nog? Maar dat wij keer op keer een signaal krijgen, keer op keer klachten binnenkrijgen, dat we hier memmen op tafel krijgen die het echt gelukkig door de zwaring gaan, ja, dan griepen we in. Hey chef, lijkt me nu wat we kan in de hoek, Piet. Wat verwacht de burgemeester van jou en wat verwachten wij van de burgemeester? Maar hij en mem konden het jaren heel goed vinden en toen is Dus hij... zat aan de, zei dan, ik doe het van mijn vee. Ja, eigenlijk voordat we het zelf wisten, was er een huis op het oog. Is Oebelen gaan kijken met Jan. Kijk, als alles broeken, alles was Jos mijne. Het vreemde is dat Dillema en de burgemeester zijn hier vanmorgen geweest. Ja, maar... Volgens mij ben er zo'n of 8 beesten dit jaar nog blijven. Die vind ik wel in goede conditie, dus daar is verder niks mis mee. En die blijven weer.